Zo na de feestdagen wordt er thuis flink oprommen. En zit de gong naar de milieustrijd er dradig in. En als Omrin een nieuw systeem aangepraat had met gewoon gemeenten, wordt het nog makkelijker om die afval voor te brengen. We beginnen met een nieuw systeem om mensen te weten te komen dat ze zo dicht mogelijk bij hun eigen woonplek hun spul brengen kunnen. Of stel dat ze een oorplakboodschap hebben, dat ze daarheen kunnen. En hoe gaat het dan met het geld? Maar het geld hebben we het zo dat iedereen die moet melden bij de poort met het pascode registratiesysteem. En daarom wordt herkend uit welke gemeente afkomst. Nou, en dat beleid van die eigen gemeente neemt mij naar de milieustrijd West-Hinnegost. Dus daarin verhoort het niks. Het wordt dus net goedkoper, maar het scheelt wel in het rien. Ik vind het ideaal. Het lijkt mij heel prettig. Kijk, ik heb nu een hele bus vol met spullen, dus dan ben ik wel bereid om een stukje te rijden. Maar als ik gewoon wat kleine dingen heb voor grofvuil, vind ik het wel heel fijn dat ik niet helemaal naar Leeuwarden hoef te rijden elke keer. Maar dat ik ook bij mij in de buurt iets zou kunnen deponeren. Nou doggen er 6 gemeenten onder het nieuwe systeem mee. Maar dat is dus nog lang net heel Friesland. Nou, we moeten gewoon ergens maar beginnen. Maar deze milieustrijd met de Nome Staten hebben we een heel goed uitgangspunt. En als er in de toekomst gemeentes bij ons sluiten wil, is helemaal geen probleem. Dat moet altijd kunnen.